sneeuw. De kinderen hebben zich zo verheugd op sneeuw. Dus dan even snel naar het Drielandenpunt, lekker vlakbij. Dus de eerste sneeuw. Jammer dat we geen witte kerst hadden, hè? Ja, dat vind ik wel heel jammer. Dit hebben we eigenlijk met de kerst moeten hebben. Heb je de boom nog staan? Nee, helaas niet meer. Want ze zei al van, maar de kerst is toch voorbij en nu is de sneeuw er. Ik zeg, ja, de sneeuw is te laat. Nou, ik zoog, ik weet niet, hier of door, zoog ik al een sneeuwpop staan. Heb je dat ook beloofd aan de kindjes? Ja, we gaan een sneeuwengel maken en een sneeuwpop, hè. Een sneeuwengel en een sneeuwpop. En wie maakt dan de sneeuwengel? Dicht best van de engeltjes. En best ik misschien, wat is die lievelingskleur? Roze. Had ik nou nooit gedacht. Ja, dat is de roze fase, hè, mama? Ja, tuurlijk. Ja. De leuke fase. En wie al besteeg? Vanaf. Vanaf. En dich? 3. 3 of 3,5? Of bijna 4? Bijna ver, hè, april. En die speelt bijna 6. Ja, doe het bijna 6. En wanneer wordt ze bijna 6? Maar Maart. Dus Femke is 2 dagjes moet Femke worden tot Femke zijn verjaardag is. Leuk, hij spreekt echt voor. ja, je moet een rustig plaats maar Ja, handig ziek. En je ziet ook van Vols? Ja. Echte geboren en getogen? Geboren nee, maar wel van klein af aan getogen in Vols. Dus een ras echte Vulsenaar die ook niet snel uit Vols zal gaan. Oh, waarom niet? Nee, Vols is, nee, daar kan niks, voor mij gevoel niks bovenop. Want ik vroeg dat altijd, als ik mensen uit Vols tegenkom, als we door Vols rijden, dan denken we altijd van, nou, het is niet het mooiste dorp van Limburg misschien. Er komen natuurlijk heel veel grenstoeristen. Ja. Er komen heel veel toeristen ook voor deze plek waar we nu staan. Ja. Maar wat maakt Vols zo leuk dan? Nou, ik werk zelf in Maastricht, dus die vraag die stellen ze me heel vaak van ja. Maar ik zeg nou, ik hoef met de deur uit te gaan en ik ben in het mooiste landschap wat ze hebben. Loop je door het Heuvelland en nu loopt eigenlijk door een sprookje. Dan hoeft ze niet ver weg. En als de zon dan schijnt of dit weer is, wat wil ze dan eigenlijk nog meer? En met de coronatijd dan waardeert ze dat wel heel enorm. Je ziet zo voor het VVV kennen gewoon werken. Nou. Ja, met de hartelijke groeten van Groenkapje uit Vaals. Hé, maar dit is natuurlijk wel... Een sprookje. Ja, en je zei net van, nu in de coronatijd. Ja. Want de kindjes hebben geen school. Nee. Vanmorgen hadden we ergens ook al een mama met 3 kindjes. Ziet je nou ook, moet je nou ook een beetje de kindjes helpen met school? Ja, we hebben huiswerk. De juffrouw heeft vanochtend nog gebeld wie het is. Dus huiswerk thuis. Ja, de oma's en opa's moeten goed ondersteunen natuurlijk, want ik werk nog gewoon. Oh, je hoeft niet thuis te blijven te werken? Nee, ik werk in het MUMC. Dus ja, goed, het is voor morgen blijven werken. Nee, ik werk niet met coronapatiënten. Dus, Oké, wat doet je dan? Ik werk op de klinische neurofysiologie. En daar werk ik als secretaresse. Oké. Ja. Is dat, dus je ziet ook degene die de telefoon aanneemt en mensen die aan de link krijgt die een aanspraak moeten maken? Ja, ook ja. Moet je ook mensen bellen om aanspraken af te zeggen? Dat hebben we in maart moeten doen, ja. En in maart hebben we ook overal moeten uithelpen. Dus toen worden de eigen werkzaamheden, die worden even aan de kant geschuift. De patiënten worden afgebeld voor de afspraken en we zelf moesten dan, ja, toen stond het MEC, hè. Dus we moesten, de handjes worden nodig in het MEC. Gelukkig wordt het niet nodig, hè, het MEC uiteindelijk. Maar het was wel indrukwekkend als dat vol heen gelegen, ja. Oh, je ziet er al geweest op die plek? Ik ben geweest voor in te werken. Dus als het nodig was geweest, hè, dat we wisten wat we moesten doen en wie en wat.
Dus dan had je echt testjes af moeten nemen ook? Ik zelf ging of ook testjes. echt verplegen? Waarschijnlijk ook echt verplegen. Uiteindelijk, in eerste instantie, word ik er eigenlijk voor zich met de ziekenauto's te ontvangen en de patiënten, dus de coronapositieve patiënten, naar dan zijn units te begeleiden. En ja, dat wordt indrukwekkend om te zien. Maar gelukkig is het niet nodig. Gelukkig niet. Is het ook indrukwekkend om dan binnen het ziekenhuis met het personeel onderling, om dan een soort van gevoel van samenhorigheid te krijgen? En... Ja, dat krijg je op dat moment wel. Dan voelt je zich echt team, echt team. Er zijn altijd wel een team en zeker bij ons op de afdeling heerst dat heel erg. Maar op dat moment dan denk ze, ja goed, alle handen in elkaar en ja. Klinische neurofysiologie, hè? Ja, klopt. Wanneer komt ze door terecht met op de afdeling? Als ze wat markeert? Als ze zenuw- en spierenziektes of aandoeningen hebt, als ze hersenfilmpjes, dus epilepsie hebt, voor operaties ter voorbereiding, voor echo's van halsvaten en dergelijke te maken, dan komt ze bij ons terecht. Dus het is een hele grote afdeling waar veel wordt gedaan. Levert het wel eens, zeker nu in deze periode, de eerste golf, maar ook nu wel eens dat ze soms aan de telefoon tot 10 moest stellen met mensen? Ja. Ja, dat probeert ze altijd af te handelen. En meestal is het, ja, maar moet ik dat mondkapje dan ook echt dragen en de hele tijd in het ziekenhuis? Ja, dan denkt ze wel eens, ja, ik zit hier van het 's morgens 8:30 tot 5 met dat mondkapje. En af en toe, ja, goed, daar zit ze met me. Af en toe heb ze ook het zwaarder werk. En toch, en dingen dan de verpleging, die constant ingepakt. Want ik heb zelf ook metgeholpen op de medium care op een gegeven moment. Ja, en dan hebben ze het als verplegingshoeren. Zeker als ze dan met een duikbril en mondkapje en helemaal ingepakt. Dan zwit ze zich echt wel gaat af op een dag. Maar zo te zien heeft ze geen last van kapnee. Kapnee? De wist wat kapnee is, hè? Nee. Nee, dat bleek namelijk, wist ik ook niet, er bleek namelijk een soort van huiduitslag te zien die ze krijgt door het dragen van die kapjes. Oh, oké. Dat noemen ze kapnee. Oké, ja, dan hebben we verder goede mondkapjes Oh, dan heb bij je ons. de goede. Hoe los je je toes op met de kindjes? Dus hij had het al over de opa's en de oma's. Ja, precies. Maar opa's en oma's zijn ook een kwetsbare... Ja. Ja, dat wordt vooral wie ik zei van goed, op het moment in maart, ik ga eventueel met coronapatiënten werken, ik laat me ervoor inzetten. Ik heb mijn schoonouders, die zijn 70ers. Dus, en mijn ouders, zelfs mijn pa is ook kwetsbaar. Dus dat wordt echt eerst bespreken van ja, kan ik dit doen? Vind je dat goed dat ik dat gewoon doen? Ik geloof dat ik altijd gaat weten als ik met iemand in aanraking ben geweest en zo. Ja. Dus dat wordt wel even, ja. Maar goed, ze wouden het gelukkig doen, ze wouden de kindertjes niet missen. Dus komen ze dan bij oog in huis of gewoon die kindjes naar opa en oma? Gewoon naar oma en opa, ja. Oké. Is dat leuk? Bij opa en oma? Ja? Vindt ze zich ook? Ja, en wat doet je dan bij opa en oma? We doen spelen en we doen ook soms op de tablet spelen. En huiswerk hoor. Ja, en we doen soms ook op het spelletje waar we alle twee op mijn iPad kunnen spelen. Een race-spelletje en Wat die zusje doet ook al race-spelletjes. wel, die doet wel een spelletje. Ja? Ja, het zal wel moeten, hè? Als ze er moeten deilen. Ja. Kreeg je de tijd een beetje om? Ja, af en toe is het moeilijk, want toen merk je, goed, het huis is op een gegeven moment klein voor zich helemaal uit te laten. Hè. Normaal ging ze snel naar de binnenspeeltuin of zo. Ja, dat is er nu allemaal niet. En dat merk ze wel. En dan merk je dat de routine er niet meer in zit. Hij ziet het echt als vakantie aan en dat is het natuurlijk niet. Hij weet wel inderdaad corona en hij weet ook wat het inhield en hij weet ook zelf dat ik ook in het ziekenhuis wel eens te maken heb met coronapatiënten. Dus dat ziet hij ook wel en dat snapt hij, maar toch is het een vakantiebietje. Want ja goed, het is allemaal anders en ze hoeven niet meer om 7:30 de deur uit of om 8:30 op school te zijn.
En dat maakt het wel lastig, vind ik, die routine die er niet meer voor hun in zit. Ja, en ook de klasgenootjes en zo. Ja, klasgenootjes. Vriendinnetjes. Hè? Ja. Dus dat is wel jammer. En voor dich en die man, Ja, ja, er is ook niks hè, aan Nee. socializing op dit moment. nee. Wie heb je de kerst beleefd? En nee? Ik ben zelf gescheiden, maar ik heb een goed verhouding met mijn ex-man. Dus ja, het wordt even kijken wie het doet. Voor het vooral ook oud opnieuw. Ja. Die voor normaal altijd met een grote groep vieren. Ja, nu wordt het echt van, ja, dit stelletje geef me dit stelletje. En ver gewoon met de andere stelletjes, dus versplitsers, maar ook Ik dat herken het. niet. Ja. Met alle stelletjes bijeen zijn en dan toch op afstand in de straat op één van vrolijke nieuwjaar en de beste wensen roepen. Ja, en ze probeert ze toch een beetje doorheen te komen. En ik zit zelf in de harmonie hier in Vals. Dus daar proberen we ook oplossingen te vinden om toch het voor de gemeenschap te blijven doen. Op welke manier dan ook. En dat is vaak online, filmpjes posten. We hebben een adventskalender gemaakt met de harmonie. Dus elke dag ging een deurtje open. En dan deed je even of een gedicht voordragen of even Online ging er een deurtje open. Ja, online ging er op Facebook of nummer op via een link een deurtje open. En dan wordt elke dag wel een anders achterdeurtje of een groep die dan een kwartet wat gaat spelen. Wat leuk. Ja, nummer op. Dus om toch een beetje de gemeenschap te vergezellen. En de harmonie uit Vals het? Harmonie Sint-Cecilia, Vaals. Welk instrument is die instrument? Tenorsaxofoon. Tenorsaxofoon. En de allerlaatste vraag, achter welk deurtje zo het steeg? 16. Deurtje 16! Ja. En Pierre, wat zit er achter deurtje 16? Ja, daar zoet sticht dan achter. Alleen of met nog? Nee, met mijn collega op tenorsaxofoon, ook mijn beste vriendin. En met haar man, die hebben ons mooi, dat wordt een mooi achterkoor. Leuk.